Echt, hier hou ik geen rekening mee. Natuurlijk, we hebben wel stewards mee, maar waar op zo'n prachtige mooie dag, familiedag is haast, voor u dan. En ik neem gewoon van weken ik. En als je dat dan zak inlegt, ja, dat hier net in verwachten. De massale vechtpartij na aanleiding van de wedstrijd tussen FC Serhuisterveen en WKE 16 uit Emmen zwaarge Aroene Sneun voor alleen maar verliezers. Woender rekken er nimmer verwoenen. Voetbalboom KNVB stelt nou een vooronderzoeking na het incident. Hoe goed zou uit de hand rennen, denk je? Ja, zeg maar. Ik weet het net. Ja, het net zien verlies kan het neem ik om, want ik zou het ook net weten. Oké, we weten alle jaar dat het een belangrijke wedstrijd is, een beladen wedstrijd, laten we eerlijk wezen, want het is de finale van de na-competitie. En daar zit een beetje spanning op. En dat het zou uit de hand rent, ja, zeg maar. Ik weet het net. De wedstrijd ging alle kanten op. Van 1 van WKE naar 4 van Serhuisterveen. In de tussentijd waren er nevens belutsten oer en weer provoceren. Wat uiteindelijk hielendal uit de handen roem. Als je dan naar jaren dit doen, ja, dat ben ik zelf net in en taal. Leven nou eerlijk wij, we zijn er met 2 bussen vol heen geweest, met Heiten en Mem en Ben. Ja, die zorgen dat ik altijd. Dat is geen promotie voor de sport. En ja, dat betreur ik zeer. Het bestuur van FC Serhuisterveen komt maandjoen bij en waarom haar een verhaal op papier te zetten richting de KNVB. Van Lammers is hier een ding wis, net zien steende de Grutte Smet, wie het een historische voetbaldij. 14-6-2024 viert voor het net weg. Na een 3 in achterstand nog, waarom komen naar 4-3? Ja, dat toont wel de klasse en het doorzetten vermogen van uw ploegje.